Donderdag 11 juli. Na een toch wel regenachtige nacht gaan we nu met een zonnetje erbij deze mooie camperplek verlaten. Dit was de Eura Mobiel Camping bij Frosta, vlak bij de brug naar het eiland Tautra. Een hele mooie plek van de eigenaren Harald en Linda. We hebben er genoten. En nu gaan we richting Trondheim. Dit is nog een heel smal weggetje. Oeps, die bus. We rijden helemaal langs de kust van het Trondheimfjord, over de E6. De E6 is een belangrijke Europese weg van noord naar zuid in Noorwegen. En dan komen we bij een tunnel. Dit is de Heltunnel, of in het Noors Heltunnelen, bijna 4 kilometer lang ten oosten van Trondheim. We hebben het al eerder gezegd, Noorwegen is een echt camperland. En wat ook opvalt is het grote aantal elektrische auto's. Je ziet hier heel veel Tesla's. En hier komen we in de buurt van Trondheim. We hadden de tip gekregen van een Nederlands echtpaar om te kamperen bij Bakkeliedammen. Een gratis plek en ideaal om Trondheim te bezoeken per fiets of te voet. En op dat gele bord daar zie je het pictogram van een pelgrimsroute richting de kathedraal. En hier komen we bij de parkeerplaats Bakkeliedammen. Hier zie je onze route. Vanaf Frosta gaat het de E6 op, helemaal langs het water, langs het Trondheimfjord. Hier komen we in de buurt van Trondheim, maar het gaat er omheen. En net buiten de stad, hoog op een heuvel, daar ligt de parkeerplaats. En we zitten in Trondheim, of de Noren zeggen Trondheim. Een beetje aan de rand, op een parkeerplaats, Bakkeliedammen heet het. Je mag daar met de camper mag je daar voor 0 euro staan, geen voorzieningen. Maar je kunt wel je troep weggooien en dat soort dingen. Nou ja, en hier proberen we dus zeg maar jouw broer en schoonzus te ontmoeten, hè, in Trondheim. En dat gaan we morgen denk ik doen. Dat hangt er ook vanaf of zij morgen inderdaad aankomen. Dat is altijd maar weer de vraag. Maar ik neem aan van wel. We gaan even lunchen. We maken een verkenningstocht te voet richting de stad. Bakkeliedammen, de naam zegt het al, het is een dam op bijna 200 meter boven zeeniveau. En de wandeling naar beneden, die is echt schitterend. Het is druk bij de golfclub. Het is een en al water dat richting het Trondheimfjord stroomt. Ja, dat is mooi hè? Oh, echt. Oh, wat ongelooflijk.
Uiteindelijk komen we in de stad. Nou, dit plekje dat zou wel een mooi plekje zijn. Dit is een soort flessenhals, hier moeten ze langskomen. Dus, ze komen daar vandaan. En daar heb je ook nog een stoplicht, dus ze moeten daar wachten. 50% kans. Morgen gaan we hier met de fiets heen. Een hele mooie wandeling langs het water, helemaal naar beneden en daarna weer omhoog. Maar dit was heftig. Het was 200 meter klimmen. Zo ongeveer, over een afstand van 3,5 kilometer. Ja. Dus dan kun je wel nagaan, dat is gemiddeld iets van 6%, 7%. En helemaal beneden daar, verdorie, dat leek wel 20%. Maar We hebben de knollen goed op. we hebben de knollen op, maar we hebben nu een biertje. Hè? Weliswaar een Noors biertje, maar dit gaat er ook wel in. Kijk, geen voorzieningen, dit lampje brandt niet. Maar we hebben wel een zonnepaneel momenteel met een omvormer. En dit is de accu, knijtervol. Dus daar ben ik wel blij mee. Zie je dat? Hij is aan het druppeladen, zegt mijn app. Dus Hij doet het. komt helemaal goed. We gaan met de fiets naar de stad en proberen daar Tonny's broer te ontmoeten met zijn vrouw. Ze zijn vertrokken voor de laatste etappe, een korte etappe, en ze waren al vroeg weg. Dus ze zitten nu op een 1,5 uur afstand, denk ik, van hier. Roel en Anneke maken een 30-daagse fietstocht, een pelgrimstocht, hier naar Trondheim. Zo'n mooi gebouw. Nu stoppen ze daar een supermarkt in. In Trondheim. Dit is de Nidaros-kathedraal, eindpunt van veel pelgrimstochten, te voet of met de fiets. Het is er druk en er heerst een hele gezellige sfeer. En het is mooi weer. De kathedraal gezien, mooi ding hoor. Deze 200 ruim jaar over om dat ding te bouwen. Ja, 1000, zoiets. Daar komen we gewoon en Anneke zo meteen aan. We zijn zo aan het volgen op Polarstep. Polarstep. Ik vermoed 3 kwartier. Ja, dan zijn we. We zetten nog tijd voor een brood. Lekker. En een glaasje melk. Heerlijk. Lekker hier zo. Prachtig hier. Het duurt wat langer dan 3 kwartier. Ondertussen zijn er van allerlei activiteiten hier voor kinderen. De kathedraal, dat is de grafkerk van Olaf II. Oftewel Olaf de Heilige, de vikingkoning. En daarom is het een pelgrimsoord. En dan toch onverwachts, oei, daar zijn ze. En ze hebben niks in de gaten. Het was een ontroerende ontmoeting waar vooral Tony dagen naar heeft uitgekeken. Heb ik. Yo! 2491 kilometer in 33 dagen. Ruim 75 kilometer gemiddeld per dag. Soms ga jij even naar het Anneke doen. Het was een hele mooie dag. Morgen gaan we vertrekken. Christian Zund. Jo. Vermijd een wegafsluiting op E39. Dit is het. Rijd naar het westen op Kjelsdurp rijden.
Zaterdag 13 juli. We verlaten deze prachtige, vrije camperplek bij Trondheim. En onze volgende bestemming is Kristiansund. Met een eind rijden hoor. Dikke 4 uur. Maar wel, Over 229 kilometer. ja, Maar we horen van Noor op de vorige camping. Als je naar beneden gaat vanuit Trondheim en je gaat naar het westen en niet naar beneden, maar je gaat naar het westen. Dus de E39 is dat geloof ik. Dat dat een hele mooie route is en we gaan ook nog over een veerpontje, schijnt. Een heleboel bruggen, een heleboel water, het is mooi weer. Dus ik verwacht eigenlijk een hele mooie rit. daar gaan we voor. Gaan we voor. Dit was ook mooi trouwens hoor. Geweldig. Echt leuk. De route is inderdaad fantastisch. Hier staan we bij Staureset Bukta, langs de E39. We kijken onze ogen uit. Dit staat allemaal in verbinding met de open zee. Schitterend, wat een land. Hier wordt onze kenteken gefotografeerd. We komen bij een veerpont en daar in de verte zie je hem al aankomen. Ik zal in de beschrijving van dit filmpje op YouTube een link toevoegen van de website van de ANWB. Die leggen perfect uit hoe je moet handelen bij tolwegen en veerponten in Noorwegen, eigenlijk in heel Scandinavië. Want het is een systeem wat geweldig is. Je hoeft eigenlijk niks te doen, geen ticket te kopen, helemaal niets. Je rijdt zo de boot op. Deze pont gaat van het plaatsje Halsa naar Kanestrand. En dit veer maakt gewoon deel uit van de E39. Bijna geluidloos en trillingsloos varen we naar de andere kant. Op dit veer kunnen 390 passagiers en 129 auto's. Wij rijden er vanaf. En aan de andere kant van de weg, daar staan ze alweer klaar om er weer op te rijden.